optreden is leuk, man. Dan verdien je money en je mag alle kanten op springen. En je ziet fans. Happy End 1. Nostalgie. Hardcore. Wajo, wajo. Maar weet je, ieder zijn smaak. Kijk, dat sowieso. Je weet toch, het is niet dat ik ze haat of zo, mensen die hardcore luisteren, maar dat muziek. Don't gas me. Dizzy Rascal. I like this. What is dit? I know you see me. Don't gas me. I know you see me. From far away. Feel so good, I might rock my sliders. Walk through the man and giving out high fives. I make some big dirty rhythm for the riders. No, I don't drink appetizer. Feel so good, I might buy me a German whip with the ceiling. Go and make a turn and dip with the bass on my... Ik fuck met dit, man. Ik fuck met dit, man. Dit is tante dom. Dit is hard, man. Je loeft het of je loeft het niet, je weet toch. Als je gewoon zo guy bent als ik, dan loef je dit sowieso, man. 100%. Dit is fucking hard. Doen, doen, doen. Weet je? Mag ik het gewoon nog een keer spelen? Nu ga ik eens luisteren gewoon wat hij zo zegt. Ik voel me gewoon met deze man in de stuur. Viraal. I wanna go China, try out type it. I might go bed and forget, wake up. Ja, weet je, bars. Het eerste wat ik zou doen als ik in China ben. Ja, ik zou het natuur checken, man. Mijn vakantie, hoe die eruit zien? 5-sterren hotel op een eiland waar je me niet zo snel zou vinden dat je denkt, want is hij hier? Ja, hij is daar gewoon. Zo'n eiland. Ja, dat is mijn vakantie. Warm. Fuck de kou. Haal een winterjas. Geloof mij, mensen, ik heb nu al een winterjas gehaald. Echt, jij ook, hè? Yo, bro, haal een winterjas. Het wordt zo fucking koud in Nederland. Ik weet het nu al. Liefst zoals je bent, man. Hey, man. De meeste relaties die komen en gaan. Even luisteren, hoor. Ik wil het anders, mijn hart klopt alleen voor jou. Vind je lief zoals je bent. En bovendien ben jij diegene die mij van A tot Z echt kent. Maar het kan mij werkelijk niks schelen. Ik heb niet echt een gevoel erbij. Niet dat het wack was, dat is het niet, zeg maar. Maar ik bedoel, ik zou dit ook niet luisteren, zeg maar. Maar ik zag het bij 3FM. Ze had wel echt een viraal outfit. Ja, ze zong met Ronnie, die tune ook, zeg maar. Die was gewoon, ja, shout-out naar Ronnie. Hoe lief ik ben! Wow! Ik, G, ik ben, zal ik maar zeggen, ik ben... ik wil alleen maar knuffelen. Ik ben gewoon, zal ik maar zeggen, als ik een vriendin heb, is het gewoon met teddybeer. Alleen maar, ik zit helemaal zo... De meeste relaties die komen en gaan, je moet er ook niet al te lang bij stilstaan. Als het uit is, doei. Doei. Ja, letterlijk. Doei. Wat wil je doen? Is hoofdpijn, man. Snoen. Hoe ik mijn liefdesleven zou omschrijven nu, op dit moment. Je weet toch, die diamant is nog in topvorm. Wat voor types val ik? Zolang het maar een chick is, vind ik het goed. Maar echt een chick. Dat is gevaarlijk, hè, tegenwoordig. Even no joke. Het klinkt misschien raar dat ik het nu zeg. Maar yo, echt, Mattie is ook van mij in de club, bro. Chickie fixen, opeens. En beneden checken ze en shit, man, joh. Gevaarlijk, maar niet dames tegenwoordig. Nielson. Ijskoud. Nielson is van die tune, toch? Van, ja, je bent zo sexy als ik dan. Hey. Het is ijskoud. En je woorden maken wolkjes in de lucht. Een rilling loopt een rondje op mijn rug. Als je zegt dat je niet langer van mij houdt. Nou, Nielsen. Het is net of ik nu praat. Doe tenminste alsof. We zouden toch voor elkaar door het vuur halen. Maar je maakt me kapot. Nielsen, teleurgesteld. Nee, ik zei, hij doet zijn ding toch? Is leuk. Ja, als ik sexy als ik dans, is wel leuk. Ik zat laatst in de kleedkamer van Nielsen. En ik zat te kijken en ik kon hem gewoon niet herkennen. Ziet hij nog steeds hetzelfde uit? Ik vond het wel gênant, want hij was er dus wel. Maar ik denk nog steeds aan die man met de gitaar en kijken. Iedereen. Nee, sorry, Nielsen, als je toevallig ook weet, nu herkent. Dat was ik dus. Die dacht stond. De overeenkomst met mij, Nielsen. Als ik dans hoor, joh. Ja hoor, ik ben sexy. Zo, maar een streep door ons verhaal. Het verhaal dat ik ging afwassen. Stopgezet, instant.
Ik heb het wel even gedaan. Afwassen. Ja, zo ben ik blij dat ik daar een streep door heb gezet. Weet je hoe vies mensen zijn? Echt. Mensen zijn gewoon... Ze leggen zo'n bordje neer. Hup, hup, krijg jij het in je keuken. En dan moet jij met een vieze servetje met al die mayonaise en al die troep. Godverdamme. Burnout feat. Dwayne Whitmore van Martin Garrix en Justin Milo. We don't have to dream to make it beautiful. Baby, everything. Dit is zo... Zo wachten tot de drop ooit komt, tjoe. Maar het is wel die wachten op de drop, weet je? Mijn reactie is dat ik al waarschijnlijk al wou dat hij eerder afstuitte dan dat jullie me hadden verkort. Wat ik vind van Martin Garrix, ja, young boy making big bangs. Maar ik ken hem niet of zo hoor, dat niet, maar Martin Garrix, als je toch kijkt, weet je, doe je ding, man, big bags, I see you. Hoe zou een hit klinken van Martin Garrix en Jason Trill? Ja, pff, fire. Oh joh, nodig me uit, man. We don't have to dream to make it beautiful. En waar ik vroeger van droomde? Ja, ambulance, broeder. Maar puur omdat het gewoon dat je mensen redden, man. Ik geef wel echt om mensen of zo om me heen en zo, weet je, ik ben wel zo'n persoon. Ja, kijk, nu ben ik rapper. Ken je die ene droom dat je bijvoorbeeld wilt, dat je iemand wilt slaan? Maar het gaat niet. Je gaat zo... Nah, bro, zulke shit droomde ik, man. Ik heb echt een nachtmerrie. Yo, ik heb één keer een nachtmerrie gehad dat ik achterna werd gezeten door iemand met een masker. En op een gegeven moment stop je gewoon met rennen. Zeg maar, dan ren je. Maar net als slaan, dan ga je weer famoos en je rent. En je denkt, fuck it, dan hoe ren ik? En toen werd ik... En dan... Toen schrok ik wakker. Frenna en Lil Kleine verleden tijd. Het is een lang verleden tijd. Het is een lang verleden tijd. Kijk eens. Zo ik het voelde, hè. Zo ik het wist. Dit is Frenna. Dit is... 3,1 miljoen plays binnen een week. Zo. En nu gebruik ik hem nooit meer. Ja, weet je, het is... Het enige is, dan zeg ik, ben gewoon eerlijk, ja, ik voel me niet echt met gecoverde tunes. Zou maar zeggen, ik ben daar gewoon niet van, ja. Deze tune omschrijf ik me als semi-loof, man. Ja, man, semi-loof. Je weet toch, af en toe denk je van, waarom zou ik het niet checken? En af en toe denk je van, weet je, dit is een koffer, ik hoef het niet echt zo. Oké, stel, ik word ooit gedwongen om een nummer te kofferen, is het Ray Charles Mess Around, man. Georgia. Ja, man. Ray Charles Georgia. Mijn emoties zet ik om in agressiviteit. Wat? Als ik het zo lees, is het niet goed, man. Nou, ik denk dat ik eerder gewoon in tranen barst dan dat ik iemand helemaal kapot sta omdat ik wil huilen. Nee, man. Mijn emoties? Oh, eten. Heerlijk. Chop die verdriet weg, hoor. Oreo. Milkway Oreo. Milka Oreo. Ja, man. Die Oreo. Of gewoon iets met Oreo. Oreo, als je depressed bent, Oreo is goeie, man. Wil je meer release reacties zien? Abonneer dan op mijn kanaal van 538. En gooi in de comments wie jij vindt. Wie er op mijn plek de volgende keer moet zitten, ja, weet je? Weet je? Oké, doe comment. We komen wel een fatu in, man. Yo, comment Sydney. Ja, ken je niet Sydney? Van comment Sydney. Ik ga comment Sydney. Ik doe comment Sydney. Dus comment Sydney. Sydney. En anders iemand anders natuurlijk. Dus Shana 538 en abonneer. Dank jullie wel. Bye, man. Release reacties werd mede mogelijk gemaakt door Duke, je persoonlijke muziekgids.